Peter van Petegem, Haagt is net gepasseerd. Hoe is de wedstrijd daar verlopen in feite? Voor ons geluk en alles is goed verlopen naar wens, geen accidenten. Mooie wedstrijd gezien, mooie ploegen aan de start. Renners die ook favoriet zijn voor het WK. Dus was een ideale voorbereiding om een hele week in Leuven te vertoeven. Dan denk ik misschien bijvoorbeeld aan een Franse renner bij jullie. Dan denk ik ook aan Van der Poel. Die twee waren wel top. Van der Poel is op een gegeven moment lek gereden en dan was een beetje de koers over. Alaphilippe was er ook, maar die man Stuyven heeft ook wel top gereden. Dus, maar voor hen is dat een ideale wedstrijd nog een keer. 2 uur bijgetraind of daarvoor getraind om de laatste test te doen. Maar alhoewel, ja, Quickstep is er gestart met 6-7 WK-hangers. Ze hebben allemaal, op dit parcours zijn er veel die een kans hebben. Alles zal afwachten hoe dat de renners de koers gaan aanpakken. Wat verwacht je nog van dit wereldkampioenschap vandaag? Bijvoorbeeld misschien een Thibaut Nuis. Later in de week de dames en dan nog de herenelite. Ja, daar zitten nog medailles aan te komen, denk ik dan. Hè? We hebben vandaag daar juist de junioren gezien. Het is toch een parcours. Zeker hier in de stad zelf, draaien en keren op een lange lint. Dus het kan af en toe valpartijen. Dus het is een beetje afwachten, hè. Maar we hebben bij de beloften zeker een grote kans. Dat hebben we op EK gezien. Nijs is een topvorm. Het is hier voor zijn eigen deurstreek. Dus zal wel super gemotiveerd zijn. Bij de vrouwen, ja, hopen we dat we daar stap per stap weer een beetje dichter kunnen Lotto komen. Lotto misschien? Lotto is ja. Zeker als het een beetje mee zit, het podium zou een keer heel mooi zijn. En dan zondag zou moeten de apotheose zijn. Zitten we niet met te veel verdetten? Zou het geen probleem kunnen zijn? Dat is altijd een discussie. Hè. Een selectie is in de voetbal of iedereen heeft kritiek. Wat zou de Van Petegem tactiek zijn voor zondag? Ik zou sowieso ook mij laten omringen om bepaalde situaties kunnen recht te zetten als het in een moeilijke situatie zit. En ja, hier en daar moeten we vooraan zitten. En de ontknoping van deze wedstrijd? De Moskestraat zal wel een punt zijn waar dat, de goeie gaan demareren. Alaphilippe, Van der Poel, die gaan er zeker de benen een keer de vraag gaan zijn. Gaan ze daar al wegrijden? En dat zal de vraag zijn. Wat betreft jouw zoon, die zit ook toch goed te rijden, denk ik. Hè? Door corona hebben de jongens toch een moeilijke periode achter de rug. Hij heeft geluk gehad dat een paar ploegen hem heel dicht gevolgd hebben. Hij is op stage geweest met de wereldkampioen naar Slovenië met Jumbo. En hij heeft er mogen tekenen, dus het is mooi om verder zijn. Wat is papa zijn advies? Heel weinig. Het is zoveel veranderd. Het is niet meer like in onze tijd. En ik ben ook niet de persoon om... ze worden goed begeleid. Zeker bij die ploeg, Jumbo. Ook heel wat WK-gangers vandaag. Hè? En morgen en overmorgen. Ja, tuurlijk. Ja. Zeker bij de jeugd. En ze hebben toprenners. Maar mijn advies, ik weet één ding. Het is een mooie hobby. En je moet er van 's morgens tot 's avonds ervoor leven en moet het graag doen. Is de begeleiding bij Nederlandse teams zoals Jumbo beter dan bij Belgische teams? Of anders? Nee, het is een jeugdploeg die heel dicht bij de profploeg staat. Die hebben ook dat budget om dat te kunnen doen. Maar onze kweekvijver hier is toch ook niet slecht. En we hebben toch de laatste jaren mooie, goede renners afgeleverd bij de profs. Alleen dat ze misschien sneller naar een buitenlandse ploeg gaan. Dus het zou leuk zijn om een paar mooie belofte ploegen op een hoger niveau kunnen krijgen. Of continentale ploegen à la Jumbo die sneller de kant krijgen. Zou dat dan iets voor jou zijn? Ja, al een paar keer over nagedacht en soms wel mee bezig. Maar moet allemaal moet lukken. De tweede Lefevre, zit dat in jou? Dat is al direct een stap hoger. Veel succes dan. Zeker en vast, dank je.